De stichting Kat in Nood in Drachtse Kompanijen is in Greven verbouwd en kan tenij 174 katten opvangen. Dat is 3 keer zoveel als jedder. Wij vangen katten op die het moeilijk tot net herplaatsbaar binnen. Dus dan moest echt denken aan katten die het gewone asiel, om ze even gewoon te nemen, net neemt. Denk aan bijvoorbeeld oude katten, die 15 jaar eigenaar met naar het verzorgingshuis. Kat mooi, net een van de familie wil hem hebben. Nou, zulke katten. Ik een soort bange katten. Die in het wild geboren binnen of die lang op stritten leeft, hebben trouwens wat verwilderd binnen. Katten die medisch iets mankeren, in hun gedrag iets mankeren. Dan kun je ze gek net opnemen of het er eentje wil doen. Er is van 6 ton verbouwd. Dat bedrag is bij elkaar gebracht door donateurs en maifoensen. De uitbreiding zit van een belangrijk pad onder de groen. Dit is een tunnel. Het is, ons beide gebouwen binnen onderkelderd. Dat is puur omdat we boven de groen van de gemeente eigenlijk net meer deel zetten mochten op een oppervlakte. Toen hebben we nadenken van wat kunnen we dan onder de groen creëren, om ruimtes die we wel nodig hebben, maar die net per se boven de groen hoeven. Dus aan de achterkant zie je een gedeelte, daar hebben we een opslag, daar hebben we de wasruimte. Een tunnel die verbindt de kelders met elkaar. Aan deze kant hebben we quarantaineruimtes. De opvang zit al haast weer vol, er binnen nu dik 150 katten. Toch is op een nieuw-uitbreiding net voortonnen water. Er is ruimte in de zin van we gaan nog een stuk groen, dus die ruimte is er. Maar als we de financiën daarvan rondkrijgen, dat is nog even de vraag. Daarnaast maakt het goed dwamlopen. Als ze iets mankeren, waar we ze medisch gewoon voor het dadelijk te zorg aan kunnen die ze nodig hebben. Honderden mensen binnen aankwamen op de iependagen van de opvang.